Dit kwam inderdaad als een bliksem bij heldere hemel. Absoluut. Dit hadden wij helemaal niet voorzien. Er stond een stukje van in de krant zaterdag en ja, dat was het enige wat wij wisten. Ter Kappelen stiet deze dagen even op een kop. Dwarpsbewoner Klaas Dijkstra wist wel eens al langer dat het goed mis wie bij zijn bordman. Hij had de zaak onder de rol inbracht. We moesten altijd de beren boeten bjatsen. Dan bieden wij dus ook al let dat we zitten dan in de tuin zitten op een bankje en zeggen van wat doet die man nou joet weer. Dan leidt het bij de beren, leidt het dan in het GS bij u daarvoor op het GS, leidt het dan met blote borst, leidt het tussen die beren in en probeert dan door middel van cadeautjes met beren te jouwen aan beren en dat hij dan de moederberen in huis zet, dat de beren dan met lietse bekers bij hem thuis komt bijvoorbeeld. De inwoners van Ter Kappelen komen juist doen manmachtig al op een slechte informatie bedoeld om de onrust in het dorp te bepraten. De gemeente, politie, woningbouwvereniging Accolade en plaatselijk belang binnen bij de geerkomsten. Om aan te gaan dat de gevoelens van de mensen serieus genomen worden. Het dorpsbelang had ook al een peteerhaan met de bewuste man. Ik ben gisteravond bij de man in kwestie thuis geweest. Ik ben te gaan met een andere dorpsgenoot ben ik bij hem geweest en we hebben met hem praat. En we hebben ook zijn kant van het verhaal aangehoord en hoe en wat al gaat. We hebben toen ook vroegen van hoe hij zich voelt hier in het dorp. Toen heeft hij aangegeven dat hij zelf ook graag verhuizen wil. Nou, dat willen wij als dorp ook graag, dat deze man uiteindelijk verhuist. De advocaat van de 54-jarige man begreep de emotie, maar vindt alle opspoor wel wat oedreun. De emotie komt vooral omdat mensen eigenlijk niet goed geïnformeerd zijn. Want in deze zaak gaat het uitsluitend om het in bezit hebben van plaatjes op de computer. En voor de rest blijkt nergens, maar ook nergens uit dat onze cliënt een gevaar vormt voor anderen, laat staan voor kinderen. De gemeente Kastelaan wil er alles aan doen om de reis in Ter Kappelen zo gauw mogelijk weer om te brengen. Wol jouwt de lokale burgemeester de mensen nog een badskip mee. We hebben wel de bewoners nadrukkelijk erop gewezen, neem het recht niet in eigen hand en geef ons die tijd, want je maakt het voor jezelf alleen maar nog slechter dan dat het nu al is.